van Amerika, wat bij ons is geweest. Ja, dat was via de afzending. Ja, Dat is weer een verhaal apart. Ik moet er nog een keer terugkomen. Dat was ook, die woonde nog in Rotem. En, Ja, dat is een verhaal apart. Ik bedoel, dat is een verhaal apart, maar die werkte op de afstand. Ik ben eigenlijk toch wel benieuwd, Sander. Ja, wil ze toch huren? Ja. Ja, dat vertelde ik. Een kindje uit Amerika. Ja, nee, dat is goed. Dat geen Nee, idee. nee, laat hem. Dan komt een jong, die komt uit van de afzendbus. Ja. En die komt binnen en, do you have a candy bar? Moet een stuk maas of een stuk nuts. En een hoeswerk maken. Ik zeg, ja, van wonen niet. Oh, ja, ik zeg, ik ga in de keuken zitten. Dan zit hij de king in Engeland, dus ik, dat leert ze niet waar. De jong kwam iedere middag om 4 uur. Als ik opging, kwam hij uit de bus en dan ging hij bij hem in de keuken hoeswerk maken. Na een week komt er een zijn vrouw. En altijd eerst een candybar? Ja, Ja, nou de niet meer, nou de noten frieten en kipkorn. Oké. Ja, en toen komt er een vrouw. Ja, dankjewel, zo en zo. Dus de raken we meer met bekend. Ik zeg, ja, laat de jongen maar komen, dan pik ze me op. Want die komt als hem zo zoer van de tapenkers aan af toen de titel. Een afzendpunt. Nou, op een gegeven moment zei hij tegen hem, gewoon zwitsen niet de ene. Nee, misschien op een kind litten. Wat? Op een kind opletten. De baby zal ik maar Ik zeggen. zeg, wieso dat? Ja, ik heb een dochter in Amerika, die is pas 14, maar die is een kind. En die kreeg eigenlijk niet over naar Europa vanwege de ID van het kind eigenlijk. Maar dat wordt dan nu rond. Ik zeg, ja. Ik zeg, Sandy. Ik zeg, die christen heeft voor niks, die moesten betalen. Ja, daar wordt dan eigenlijk geen geld voor. Dus we kijken ons aan. Ja, weet ze wat, dan brengt ze maar hier naartoe. Ze letten 4 wel overdag op en men houdt ze hem 's avonds maar op. En jawel hoor, ineens komen ze vanaf Brussel. Met zo'n hummeltje van nog geen 2 jaar. En ja, na 2 dagen. Ja, na 2 dagen komen ze dan pas halen, s'avonds om 9 uur, 9:30. Ja, dat gebeurt niet meer. Hè. Dat kindje in bed te liggen. Dan wordt het schmanismuis gebracht en het vrijdagavond gehaald. En de rest van de week wordt gewoon. Dat 2 jaar heeft dat kind met opgekomen. 2,5 jaar was er bij mij geweest. Tot? Mama Rosa. Tot over 4 jaar. Toen was bijna 5 jaar, die gingen ze terug. Ja. Maar kinderen dat hoor gehad. Wie dat Mama Rosa. Het was mama. Het is Mama Roos. Rosa. Het is Roos met de vuurnaam. En dat kind zegt altijd Mama Rosa. Vooral dus ze gingen terug. Die gingen terug naar Amerika. En ja, dat kindje zei dan ook, ik moest met gaan. Ja, ik ging met. Ja, tot aan in Brussel heb ik ze gebracht. En toen ging ik niet meer door de douane. Dat hij ze moeten horen, wie dat schrijden gaan. En hoe word je er zelf onder? Oh, verschrikkelijk. Word je er ook bij? Oh. Ja. Ik was just Peter. You're just Peter. You're not my daddy, you're just Peter. Dat wil ik niet meer metmerken. Dat is aardig gedaan. Nadat we een eigen kind waren. Maar het was eigenlijk een negerkindje. Ja? Eigenlijk met kleine krulletjes en de kind wat denken. Maar het was een niets kind. Niet? Wat is niet? Niet snel. Oké, vlot. Vrouwen is een keer woord. Ja, ook vrouwen gezollen in de het dialect. Nou, en ineens komt hij naar me toegelopen. Peter, and you never say that to Mama Rose again, because I hate you. En dan renden het wel weg. 4 jaar of zo. Nog jonger. Misschien een jaar of 3. Misschien 2. Wie ouder? Wie het is het kindje? Ja? Jessica. Jessica. Ja. Okay. Het was nou. En we zijn de beste vakantie, weet je dat nog? Ik zeg, ik wil naar het kindje gaan. Ze zijn er ook gegaan. Ja. En wie we dus toen daar zogen, wie er allemaal eraan toe ging, het woonde in Noord-Carolina. Ja, achter de familie. Het wilde zich niet weten. En dan het eerste wat het had ook naar de kinderopvang, de kleuterschool. Ik ging 2 keer in Biostor in Rotem naar de opvang brengen. Wie van Amerika kwam en die is gewoon met die naartoe kwam met het hoeswerk. Ja. Want hij zegt altijd, je moest hoeswerk maken, dat moest ook leren. En andere dingen doen. En wel te zien wat er voor een hoeswerk gemaakt dus dat waren weer ook, dat werden er ook bij allemaal. Maar die woonden in slechte omstandigheden? Ja. Die dingen die nu wegwezen, dat is het heel weet toch. Ja, alleen maar de boswerking. Die staancaravans, weet je niet, die hoofd kapot zijn. Trailerpark. Vreselijk. Arendprieën. En hoe lang is dat nou geleden? Lang is dat geleden? Jessica is nu
In de 30. Zeker, dus Ja. is met naar Jury gegaan en Jury is al in de 30. Ja, 35 jaar geleden. Nee, denk ik, ja. Betekent dat dat je nog contact hebt? Ja, Ja. We hebben het verloren en op een gegeven moment heb je via Facebook zoveel foto's van de familie. En zo zijn we weer erachter gekomen waar het woonde. Woonde nu in Las Vegas. En het heeft zelf nu ook twee kinderen. Ja. Maar ze zeggen nu nog immer van moeten komen, maar ik kan niet meer zoiets vliegen. Dat doe ik niet meer, nee. Ja. Ik geloof niet dat ik dat nog Nee, kan. want de contact is er nog altijd. Maar het heeft zo geer dat we kwamen. Ja. En ook de oma en die mam van dat kind. Die hebben we nog allemaal met verjaardagen en zo gaan. Dan schrijven we op Facebook, ja, en af en toe opbellen. Ja. Maar toch raar dat die mensen, die moeder, dat kindje bij ook parkeerde eigenlijk. Ja, en wat zei je? Ja, de oma wordt dat eigenlijk. Ja, maar de man van dat meisje zei het nu nog immer, zeg tegen mij. Ja, die zijn nu altijd, de jaren in Nederland worden de schoonste jaren van ons leven. Bij jeugd wordt alles stipt, geregeld. Structuur. En wat ik vergeet, als ze dan brachten 's morgens, een kind van 2 jaar, brengen ze hem met zo'n zak chips en 2 liter cola. Kind van 2 jaar, begrijp ze? Denk zo bij die geiten, terwijl we hier hebben regelmatig eten enzovoort. En dat verzet zie je nu nog altijd. Die jaren in Nederland worden, die zo hetzelfde, want de as zijn school, die moesten naar school, die waren 15 geloof ik. Daarvoor moest het kindje bij ons blijven, hè? Ja. Ja, dat horen ze vooral Dat is ook weer een van die dingen wat ze dus met hebben gemaakt in dat tijd. Bizar. En wat doet de cafetaria? Uiteraard, als ze die niet gaat, dan zou ze die nooit leren kennen. Nee, dat klopt. Maar ze heeft zelf 2 kindjes en het gaat goed met haar. Ja, Ja. en het schoonste is, het oudste kind wat ze kregen is ook een kind met Met Down-syndroom. Down-syndroom heeft het gekregen. Omdat het zelf... Dat weet ze niet. Ja. Dat weet ze niet. Wie er Dat is vermoeden. Wie er in zit, ja, dat weet einde van ons toch niet, wie dat gebeurd is. En het zelf is ook... Kind ze van alles denken. Ik weet het niet. Ja, dan moest het kind ze niks Maar over ja, zeggen. in ieder geval, ik vind het zo prachtig dat einde van, ja, dat ze zijn kind hebben opgetrokken een beetje. Ja. En dat het toch veel van geleerd heeft. Ja, zeker. Want er zijn nu op een leeftijd dat ze er zelfs nog immer aan terugdenken. Ja. Dus ze heeft nog wel echt tastbare herinneringen aan dit. Zeker. Ja? Oh, ja. zeker weten. Want daarvoor hebben we foto's in die tijd gemaakt. En die stond ook regelmatig op Facebook, die foto's van toen. Die zet ze op Facebook? Ja. Oh, dat is toch... Ja, geweldig toch? Ja, dat is toch een moeier gebaar. Kunt ze toch niet krijgen van dankbaarheid? Daarvoor. Ik zeg, dan kent ze beter zo'n lui helpen met zorg in de hoes te halen, dan dat ze daar aan de geld geschreven. Dat weet ze toch nooit. Ja. Of terecht kunnen. Maar wat een ongelooflijke... Ervaringen. Nou ja, nee, maar ik Dat vind is het allemaal- ongelooflijk dat je dat gedaan hebt voor die... En dan met die vier hebben zelf 2 dochters en die waren zo gek met dat kind. Hè. Kent zich voorstellen. Dat wordt dan het kleine zusje. Ja, want hoe die waren, We noemen hem ook weer van met naartoe. Dus. dat klein wordt erbij. Eigenlijk wordt Cafetaria de Lange was veel meer dan een frietkroom. Het was een soort van buurthuis. Sowieso. Echt sociaal middel. Sociaal. Voor andere lui ook. Ja. Want die komen niet alleen jeugd, maar die komen ook dikker oude lui. Die dan daar zaten en die het verhaal Die zijn vertelden gewoon beneden hoe ze met dit met stukje zaten. vrienden omdat ze helemaal alleen waren. En dan toch bij mij dan net een klein beetje meer aanspraak houden. En Ja, en dan gaven ze koffie. Dus dat was een frietje met. dat Ja, was echt letterlijk. Met. Dat was dus was letterlijk een zo, frietje frietje met. met, ja. Ja, de inhoud ervan. En we steken ook altijd open voor verenigingen te helpen en zo gaat het allemaal. Dus dat wordt eigenlijk klopt er nooit in de hand van niks aan de deur. Zo moet ze dat zeggen. Verblijven eigenlijk verhalen vertellen wat allemaal echt gebeurd Ja, dan was. valt ik maar weer gaan doen. Zeg. Ja, Ja, dat is dan weer dat verhaal. goed jongens. Nou, Dat van dat boekschrijven. ja. Daar kunnen we nog eens op terugkomen. wil Ja, je zeggen. En dan ken ik dan nog. nog. En parallel schreef ik dan een beugel voor Mallorca. Want dat heb ik 14 jaar gedaan. voor de bier, ja. Daar kreeg je nog meer beugel verschreven.
Dat denk ik. Wat zich toch Ja, want achtergronden. nog een dagje fietsen, hè, dan in de hotelbar of zo. Hè? Nee, dat toch. Ja, dan maak ik heel veel. Maar heel veel lui die komen. Fietsvakantie. En heel veel lui hebben een rugzak. Die ging ook fietsen als een stukje therapie. Dus ze koos geen oogervaring natuurlijk weer door. Op een gegeven moment dat ze dan als groepsleider een beetje vertrouwen of een beetje sympathieker overkomt, dan komen die verhalen los. En dan maken ze wie die zeggen, oh my god. Ik hou dat nog, want ik regelde dat allemaal. En vrijdagavond is dan de afscheidsavond. En dan begon zich altijd ik communiceerde die ook. En dan zeggen ze altijd, ja hier zitten we voor 200 man. Vorige week heb ik er gekomen. We hebben een fiets gekregen. We zijn beginnen te fietsen en hoe? Allemaal vrienden. Ja. Telefoonnummers, e-mailadressen, alles weer doorgewisseld. Op die van de wijk, zeg in de stad, mensen alleen maar wanneer we woont. Zeg, en dit gebeurt. En zo op die manier wordt een bepaalde rode draad creëren, snap je? En dan komen de lui weer terug, ja. Ik ben blij dat we elkaar tegen het liefst zien. Peter, dankjewel. De Lange, moet ik zeggen. Het zal zo wel gebeuren en ik weet het anders. Mama Rosa. Ja, nee, het toeval bestaat niet. Het is zo moeten zien. Ja.